vandaag ga ik jullie meenemen. Je weet hè, ik ben hier zo bij Feyenoord Stadion. Isabi toch, Feyenoord tegen Wolfsburg. Dus biertje erbij. En nu moet ik 1 marathon lopen naar boven. 3 hours later. Inmiddels zijn we aangekomen helemaal boven. Het staat nog 0-0 mensen. Ik ben net pas binnen, het duurde veel te lang met die kaartjes. Maar ja, ik neem jullie mee. Ik zeg jullie heel eerlijk, die wedstrijd is een beetje dying. Maar uiteindelijk zijn we hier zo boven en ben ik bij de verkeerde vak. Ja, dus ik ben nu mijn vrienden aan het bellen waar ik heen moet. Maar ik kan ze niet vinden. Maar ja, is niet erg. Ik kan ook vanuit hier de wedstrijd kijken dus. Maar ik ga ze zo meteen wel even zoeken. Ik ga eerst even mijn bierie klappen. Die snap je toch? En dan de rest komt vanzelf. Ik ga even aan deze meneer vragen wat hij van de wedstrijd vindt. Meneer, wat vindt u van de wedstrijd? Ik vond het echt een belabberde eerste helft. Het is dat we een goal gemaakt hebben. Anders was het echt 3 keer niks. En dan was ik... Nee, we gaan niet naar huis voor het eindsignaal. Dat niet, maar het was echt belabberd. Oké, en wat vind je dat er beter moet de tweede helft? Ja, meer aanvallen, meer druk zetten, meer agressie, meer geweld. Gewoon meer Feyenoord. Ja. Als je dit tegen Fenerbahce laat zien woensdag, wordt het helemaal niks. Wordt het echt... Ik snap wat je bedoelt, ik snap wat je bedoelt. Ik volg je helemaal. Nou, we gaan de tweede helft kijken wat er gaat gebeuren. Heb je nog wat te zeggen? Nee, zeker, we zijn voorbereid zoals je ziet en we gaan gewoon knallen tweede helft. Feyenoord! Als ik hoor is iemand onwel geworden op de tribune. En ja, de wedstrijd is voor nu even gestaakt ook man. De laatste 10 minuten. Ik zit gewoon te twijfelen om gewoon naar Oslo te gaan eigenlijk.